Jongens, mooi initiatief. Gebeurt niet veel, hè? Twee supportersgroepen met elkaar barbecuen. Ja, ik vind het te gek, ouwe, echt maar. In Nederland, België, dat betekent dat de lage landen horen bij elkaar. Zo vind ik het. Ik voel het goed. Ik voel me echt leuk met deze jongens. Te gek. Ongekend, een barbecue met de Ajax-fans. Ja, wat je hier vandaag ziet, dat zie je nergens anders in de wereld. Positief. Anderlecht, Ajax. Wij zijn fraterniteit. Kampioenen! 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 We hebben vroeger al jongens van de Ajax bij Anderlecht gespeeld. En andersom, dus wij zijn gewoon, hoeveel Belgen spelen die bij Ajax? Allee, manneke, allee. Anderlecht en Ajax hoort samen.